Goedenavond, het nieuws van vandaag, Koningsdag. Dit is waar we het voor doen. Hier zijn we echt vanaf oktober afgelopen jaar al mee bezig. Iedere maand en later iedere week. En hier hebben we gewoon heel veel zin in. Dus nee, we gaan er een fantastisch feest van maken. Koningsdag begon in Kloetingen fris, maar wel droog en met een gezamenlijk ontbijt. Een broodje kaas en een broodje worst en ongezond. Na het stevige ontbijt was het tijd voor een waslijst aan andere Koningsdagactiviteiten. We hebben schapendrijfdemonstratie, we hebben reddingshonden, we hebben poppenkasten, we hebben een zweefmolen voor de kleintjes, we hebben springkussen voor de kleintjes. Maar of al die kinderen er nou zoveel zin in hadden? Waarom heb jij niks oranjes aan? Omdat ik zelf niet echt heel veel met Koningsdag heb. Hoe lang denk je hier te blijven? Dat weet ik eigenlijk nog niet, 5 minuten. Dat is niet lang. Nee, dat weet ik. Voor veel kinderen die er wel zin in hadden, was het vandaag zitten, wachten en onderhandelen geblazen. Want het is natuurlijk geen Koningsdag zonder een ouderwetse kleedjesmarkt. Deze koek kost 50 cent. Als je hem wilt, dan kan je hem kopen. Ja, dat is duidelijk. Ja. Maar hij is nog niet verkocht. Nee, dat is waar. Toch werkt de strategie van de 8-jarige Joep goed. Dat kleedje is bijna helemaal leeg. Hoe komt dat? Omdat er heel veel mensen dingen gingen kopen. En zoals mijn vrienden, die hebben vooral heel veel gekocht. Hoeveel geld heb jij opgehaald vandaag? Heel veel. Koningsdag in Kloetingen is nog niet afgelopen. Het feest gaat nog tot 8 uur vanavond door. Dubbel feest hier in Stavenisse. Het is natuurlijk Koningsdag en 425 jaar geleden werd het dorp gesticht. De Voorstraat in Stavenisse was het decor van de eerste festiviteit van het jubileumjaar. Want ook hier werd uiteraard Koningsdag gevierd. Maar er staat nog meer op het programma. In de loop van het jaar zijn er verspreid eigenlijk over alle maanden wel een aantal activiteiten. Een van de grootste activiteiten die er nog aan gaat komen is in augustus is het tobbedansen. Stavenisse heeft een prachtige haven midden in het dorp en daar moeten we natuurlijk gebruik van maken. Feest vieren? Ja, tuurlijk. Koningsdag. Maar het is ook 425 jaar Stavenisse. Ja, klopt. Dat is iets om trots op te zijn, hè? Ja, waarom? Nou, Stavenisse is een mooi dorp, gemoedelijk. Iedereen kent elkaar en we hebben hem voor elkaar over. 425 jaar Stavenisse. Ja. Wat betekent dat voor u? Wat dat voor mij betekent? Ja, dat het een oud dorp is. En daar is geen speld tussen te krijgen. Meer oranje in de provincie zie je in onze app, op de websites en de socials. Brand vannacht in een viswinkel op de markt in Middelburg. Rond middernacht werd de brandweer gealarmeerd. Meerdere wagens gingen richting de markt. Daar bleek de winkel vol rook te staan en de brand zelf was in een aanbouw achter de winkel. Het pand heeft veel rook- en waterschade. En ook de voordeur ligt eruit, omdat de brandweer zo snel mogelijk naar binnen moest. Meer dan 100 kilometer wandelen in 24 uur. Zo'n 150 wandelaars gingen die uitdaging aan tijdens de 24 uur Oostburg. Hadden jullie niet liever Koningsdag gevierd? Nee, dit is gewoon leuk, het is gezellig, het is fijn. Ik zeg altijd, het is een mooie wandeltocht, we hebben heel mooi weer. Dus ja, het is gewoon geweldig vandaag. Echt top, een topdag. Bij een van de 13 rustpunten konden de wandelaars een stempel halen en wat eten of drinken. En dat is wel nodig tijdens zo'n lange tocht. Op een bepaald moment heb je geen honger meer, maar je moet je dwingen. Dat is voor die suikergehalte op peil te houden. Hè. Dus ook iets, al dat ze heden is allemaal voedzaam. Hè. Is wel nodig, maar water ga je geen wandeling van 100 kilometer uit doen. Dat kan niet. En hoewel het tempo er zo'n 6 kilometer voor de finish nog goed in zit bij de meesten, komen er wel wat lichamelijke kwaaltjes bij kijken. Zelfs als je statenlid bent. Ik heb zelfs lichaamsdelen die ik niet wist dat ik ze had, heb ik dus. Alles doet pijn, het is een heel zware tocht. Het heeft te maken met regen, met wind, met kou. En ik ben blij als het zo meteen op zit. Hij heeft nog tot 7 uur om de finish te halen. Nog even doorlopen dus. Naast de lange afstanden konden er ook kortere afstanden worden gewandeld vandaag. Richard Pluigers uit Vlissingen is in zijn tienerjaren begonnen met karate. En inmiddels heeft hij zijn 7e dan behaald. En daarmee behoort Pluigers tot een selecte groep Nederlanders. Voor Zeeuwse begrippen is dat wel bijzonder. Op dit moment ben ik de hoogst gegradueerde in Zeeland. Maar er zijn nog heel veel goede karateka's ook hier. Dus ik was 19 toen ik mijn eerste dan haalde. En ja, ik ben nu 60 en ik heb mijn 7e dan. Dus ja, dat is wel bijzonder. Wel leuk.
Iedere dangraad heeft specifieke eisen en per graad wordt het steeds lastiger. Pluijgers deed er de afgelopen 9 jaar over om zijn 7e dan te behalen. Het gaat niet alleen om karate zelf, maar juist de ervaring is zo belangrijk. Karate is niet alleen vechten, totaal niet zelfs. Het zit veel meer in, discipline, doorzettingsvermogen, conditioneel moet je sterk zijn. En ja, dat bouwt zich op in de jaren en het is heel leuk om dat over te brengen naar je leerlingen. Super knap eigenlijk. Het is ook wel echt bijzonder dat hij nu de hoogste is in Zeeland met zijn 7e dan. Is het meer dan logisch dat hij die heeft? Naar mijn idee wel, maar ik vind het toch heel knap dat hij het heeft gehaald en ik ben gewoon heel erg trots op hem. Pluijgers is inmiddels 60 jaar, maar ophouden staat voorlopig nog niet in zijn woordenboek. Maar als ik bij gezond en welzijn en de mogelijkheid is daar, ja, dan probeer ik ook nog wel voor die 8e dan te gaan. En het getal van de dan staat ook voor het aantal jaar dat je er minstens over doet om hem te behalen. Dus de komende jaren is Pluijgers nog wel zoet. Voor de mensen die vanmorgen al vroeg op een kleedje klaar zaten voor de vrijmarkt buiten, was het afzien met de regen. Nou, gelukkig trok die neerslag halverwege de ochtend de provincie uit en zagen we af en toe een zonnetje met lokaal nog wel die bui. Vanavond en vannacht blijft het overwegend bewolkt met af en toe een bui. Het koelt er hierbij af naar 11 graden met een matige zuidoostenwind. Morgen trekt er een lage drukgebied langs onze westkust en dat zorgt ervoor dat de wind toeneemt naar windkracht 6 en langs de kust lokaal een windkracht 7. De zon die zien we morgen een stuk meer dan vandaag, maar ook dan is er nog kans op een bui met een maximumtemperatuur van 15 graden. Dan de vooruitzichten. De wind neemt af naar zwak tot matig en de temperatuur gaat een aantal graden omhoog. Maandag wordt het 17 graden met veel zon en lokaal een lichte regenbui. Dinsdag en woensdag zitten we rond de 20 graden en kan de dag wellicht worden afgesloten met onweer. En dit was Zeeland Nu. Zometeen Zeeland de Week, met daarin een overzicht van het Zeeuwse nieuws van de afgelopen week. Fijne avond.